I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Ja, een hele goede morgen, lieve patatties. Ik ben Sergio, Jesse Silver zit achterin. En ik ben weer een beetje ongemakkelijk aan het filmen met mijn telefoon. Want de camera's waren in gebruik. Hi Jess. Hey. Wij zijn in Reewijk bij Bastiaan van Roest van Infroheat. En we gaan even kijken, want er had nog een mooie spiegel staan. En ja, dat zou wel eens een hele mooie toevoeging kunnen zijn voor ons badkamer. En iets met infraroodpanelen. Dus we gaan gauw naar binnen. 6.5 hours later. Wat gaan we doen dan? Gekkie. Nou, we zijn binnen geweest. Ik heb een spiegel gekocht met infrarood. En we zijn even aan het bekokstoven. Een leuke giveaway voor jullie. Van een infrarood paneel met bedrukte foto. Nou, daarover later meer. Hey, niet zomaar wegrijden, hè? Ja. Ga je auto rijden? Uit. Hij staat uit. Lijkt me een goed plan ook. Okay. Dat we hem gewoon uit laten staan. Gekkie. Ja, kom. Jesse, nee. Kom hier. Nee, je staat uit. Kom maar. Kom hier. Kom hier bij papa zitten. Nee. Maar denkt, we kijken het maar. Oké, zitten we dan. We zijn eventjes op de pier op bezoek. En even kijken of we nog een pizzaatje kunnen scoren hier. Nou, de pier is nog dicht. Maar binnenkort weer open. Dan gaan we weer lekkere pizzaatjes maken, muziek maken. En deze zomer, kom, we gaan even verder lopen. En deze zomer natuurlijk weer heerlijk op de terrassen. Nee, dit gaat niet. Kom. Kom, we gaan verder lopen. Kom, lopen. Lopen, kom. Daar, Jesse. 2000 years later. Een hele goede morgen allemaal. Het is maart alweer. Ik heb geen idee de laatste keer dat ik... Dat we gefilmd hebben. Man, wat is er veel gebeurd. Nou ja, vooral gewoon heel erg druk. Met werken. En met niks doen, dankzij corona. Maar ook vooral gewoon met deze kleine hier. En potjes training. En nou ja, er zijn familieleden met corona. Althans, familie. Er zijn wat kennissen. Waarvan een vriend van mij, de moeder, die had corona. En een andere vriendin, die is gevaccineerd. En die was heel erg ziek. En een andere vriendin, die had ook weer corona. Mama! En de een herstelt heel goed. En de ander, die is heel erg ziek van. Nee? Hoeft niet. Nee, ik hoef trouwens ook niet. We zijn ook weer gestopt met suikers en pasta's en dat soort dingen. Want, nou ja... Ik kijk nooit zo naar echt gewicht op de weegschaal, maar wel naar de omvang van mijn buik. Die was al aardig toegenomen, dus daar was ik wel echt een beetje ziek van. We zijn weer eens naar kappen geweest, dat kon ook weer. En laatst waren we aan het slapen en ineens hoorden we echt super hard en een bam, een klap. Er was dus de spiegel van het kastje was aan twee scharnieren losgeraakt, dus die was echt zo... schuin naar beneden gekomen. En maakte een gigantisch kabel. Dat gaan we dus nu even fixen. En daarvoor heb ik dus de scharniertjes. Ik heb dus hier de scharnieren. En daar zitten wat lijmresten op. En die lijmresten die ga ik er dus afhalen met dit handig apparaatje. Nou, dat gaan we dus doen. Oh. Oh, zo. Blijf van de lamp af, jij boef. Jesse is weer aardig gegroeid. Hij gaat inmiddels plassen op het potje. Ik vind hem wel een beetje eng. Hè? Ja. Maar goed, met de tijd komt alles goed. Ik ga ook volgende week dit puntje... Dit ontzettend lelijk puntje gaan we weglezen bij de Bergbrandkliniek. Daar heb ik heel veel zin in.
Ook ga ik deze week naar de dermatoloog om mijn hoofdhuid te checken voor... Oh. Kom maar, kusje. Ja, ik zag het, je viel om. Voor een haartransplantatie, dus om te kijken of mijn haar goed genoeg is. Ik was ook een paar dagen heel goed aan het zingen. En het ging eigenlijk heel erg lekker. En toen kreeg ik ineens weer heel veel pijn. Er zit nog steeds geen touw aan vast te knopen. Ik heb het wel geaccepteerd. Ik lig er niet meer, ja, weet je wel, echt super wakker van of zo. Laat me er niet heel down door worden, maar ja, het trekt toch een bepaalde wissel op je humeur. Het is gewoon echt niet leuk. En vooral als het zo'n pijn doet. En het is gewoon heel vermoeiend. Waar heb je pijn? Waar heb je pijn? Kus? Oh ja. Yeah. Ja. Nou. Daar ga je klimmen. Ja, hij wil erbij. Oh. Wow, wow, wow. Verder hebben we ook gewoon een beetje zo'n blergevoel allebei, weet je. Het is gewoon een beetje... Oma, papa. Het is gewoon behoorlijk eentonig allemaal. En we proberen ons te vermaken. We proberen wat variatie in onze dagen te brengen. Momentje. Terwijl Jess en ik even een koekje deelden. Probeer ook gewoon wat variatie in de dagen te brengen. En ja, dat is wel eens lastig. En ja, probeer je elke dag maar weer gewoon goed te voelen. En vrolijk te blijven. En dat terwijl er van alles speelt natuurlijk. En wil je heel graag verder met het huis. En dat gaat nog niet. De winkels zijn nog dicht. Het is gewoon... Het is gewoon ongelooflijk saai. We gaan wel... Hapje, nee, papa uit de kast. Hapje. We gaan alvast wat kluservaring opdoen. En daarom gaan we hier de badkamer van mijn schoonmoeder aanpakken. Dus dat is ook wel heel erg leuk. En nou ja, tegels uitzoeken voor een week donderdag. Dan gaan we naar Avium. En daar gaan we dan tegels uitzoeken. En waarschijnlijk keramische vloer voor ons voor het nieuwe huis. En oh ja, wat ook heel erg leuk is. Dat laat ik straks zien. We hebben bij InfoHeat. Ik heb natuurlijk Bastiaan geïnterviewd een tijdje terug. Voor het magazine van Sumio. En toen heb ik Bastiaan ontmoet. En Bastiaan is van InfoHeat. Hij heeft ook bij de Dragon's Den een leuke deal kunnen sluiten. En wat doet Bastiaan? Bastiaan heeft een site, InfoHeat. Daar kun je dus infraroodpanelen bestellen. En dan kun je dus jezelf kun je zelf een foto uploaden. En die wordt dan op dat paneel geplakt. En dan kun je hem dus aan de muur hangen als zijn een soort van schilderij. Of een soort kunstobject. En die kun je ook nog aanzetten. En dan komt de warmte vanaf. Hoe fucking chill. Oh. Sorry, hoe onwijs chill. Super vet. En het is dus en mooi om naar te kijken. En het geeft gewoon warmte. Het is super zuinig. Een stuk zuiniger dan de gewone elektrische radiatoren. En het is heel direct. Dus eigenlijk binnen 5 minuten is het warm. Je hebt 3 standen. Nou, daar zijn ze nog een hele hoop mee aan het innoveren voor op scholen. Voor van die infrarood plafondpanelen. Want infrarood is stralingswarmte en dat kun je dus niet wegblazen. Nou ja, mocht je er meer van weten, moet je maar even naar de site gaan. Blijf van die lamp af! Ja, want die heeft hij dus ook al gesloopt. Een hele prijzige lampenkap, hè? En er zit gek genoeg maar een plastic ring bij de lamp. En die ging eraan hangen en toen zei hij... Blijft een kind. Ja, dus sorry dat we wat minder gevlogd hebben en minder gefilmd hebben. Ja, aan de ene kant willen we gewoon heel graag doorgaan met het vloggen, want het is ook gewoon wel heel erg leuk. En straks als er weer alles open gaat, kunnen we natuurlijk weer van alles doen. Alleen, aan de andere kant zijn we nou 4 jaar of zo aan het vloggen, of 3.
En op een gegeven moment moet er ook een omslagpunt komen in bereik, in views, comments, interactie. Want we hebben natuurlijk aardig geïnvesteerd. Niet alleen geld, maar ook gewoon tijd. En wij zijn wel van... rendement is wel heel zakelijk. Maar je wil er ook iets uithalen en vooral groei. En als je nou ziet dat we 20.000 subs hebben gehaald en nu weer bijna 16.500. Dan denk je van, dat is de verkeerde kant op. Dus ja, mochten jullie iets leuks vinden waarmee we kunnen promoten of... stoot je nou weer je hoofd? Oh jee. Waarmee jij denkt dat we ons kanaal kunnen laten groeien, dan horen we het ook graag. En als het paneel binnen is, laten we het ook zien. Want, ik ben nog niet zo ver, maar heel misschien kunnen jullie zo'n paneel winnen. Maar daarover later meer. We gaan eventjes het scharnier schoon schuren. En dan hopelijk kunnen we de spiegel lijmen. Althans, het scharnier lijmen. En weer ophangen aan het kastje. Ik ga het gewoon proberen. Nou, ze zijn nu mooi ruw. Dat zou goed moeten zijn. Ja, en hier is het dus gebeurd. Hier zo schuin. Jullie. Hallo. Schuin. Zo. Dus deze moeten we eventjes terugzetten. En even de maten opnemen. En dan nemen we deze mee naar de woonkamer. En dan gaan we plakken. Ja? Papa is hier. Hey, vriend. Hey! Probeer alles bij te houden. Maar het klusje van een half uur, drie kwartier normaal gesproken is met een kleine gewoon sowieso dubbele. Maar dat hoort er allemaal bij. Geeft niks. Was net te laat voor het potje. Hè? Een natte broek. Uitspoelen in de droger is hij zo weer droog. Geen probleem. Ik heb hier de spiegel. Zo, ik ga er haast van stotteren. Hey, daar zijn we weer. Ik kan nog net de plekjes zien. Hier en hier. Die gaan we ook heel eventjes een heel klein beetje opruwen. Zodat die goed hecht, de lijm. Dan gaan we de lijm erop doen. Dan de scharnieren erop zetten. Nee, lijm erop doen. 20 minuten wachten. Wat is met die bison kit? Een minuut of 20 wachten. Dan zetten we ze op de spiegel. Dan draaien we de spiegel om zodat het gewicht zeg maar, van de spiegel op de scharnieren drukt. Zodat hij goed klemt. Even kijken naar deze andere scharnier. Nou, die zit gewoon goed. Dus we gaan de spiegel bewerken. Ik heb echt heel lichtjes. Hier is het andere plekje. Heel lichtjes gegraveerd. Dus echt maar heel lichtjes, een beetje zo grof in de weer bewogen met het diamantboordje. Goed schoonmaken en dan gaan we lijmen. Papa! Hey! Papa! Ja. Met in ieder geval de afstand van de spiegel. Nou, ik ga me... Auw. Oh jeetje. Nee. Ik wil het niet spannender maken dan dat het is. Maar omdat die kleine zo meteen gaat slapen, heb ik tijd om even de vlog te maken. Dus hoe dit spiegelverhaal gaat aflopen, dat zie je de volgende keer. En dan laat ik de volgende keer ook onze nieuwe spiegel zien. En nou ja, alle andere leukere dingen. Leuke dingen, leukere dingen die wij aan het doen zijn. Ja, nou ja, dat is. Dus, vind je dit een leuke vlog? Duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren, belletje aan te zetten, zodat je alle video's meekrijgt die we uploaden. En dan zeggen we van nu tot de volgende. Ik en Jesse. Tot de volgende keer. Kusjes. Ciao.